eigenlijk moest ik nog een feestwoordje op. Hè? Zo van, en daar staat er nou die oude rakker. Ah, goed Klaas. Hé hey, beste jongen, wat kan ik voor die doen? Ik zie het als familie. Ik voel mij thuis in dit bedrijf. En dat komt omdat je natuurlijk 45 jaar geleden ben je maar begonnen. Je bent ingeworden met het bedrijf. De familie Bos had mij. Ik heb natuurlijk een grote werk voor Bos, maar Bos is altijd goed voor mij geweest. En dan heb je ook een relatie. Ik wil nog even één dingetje zeggen. Je weet dat in 1979, 80 weer er wat malaise in de landbouw en toen hebben we. Met elkaar hebben we hier een groot stuk bijgebouwd, maar ik denk, ik wil toch dat iertal ook eigenlijk een beetje vereeuwigen. Toen heb ik deze vinger gepakt, het is maar een liedje niet, maar ja, ik ben niet groot. Maar deze vinger heb ik in de beton het iertal kunnen. Een ien en een njoren en een zoon en njoren. Dat is 1979. Daar staat. Nou, dat ze er blij mee geweest hebben dat jou een beetje in het witte beton ging omkalken. Nou, ik weet niet dat ze het zo mooi vonden, maar ik denk, ik zie die oren het niet zien, ik het stiekem niet. Want ik denk, deze vinger, die maakt dat en dat moet voor eeuwig worden. En daar zit het. Wat mij in het bloed zit, is ik ben een dienstverlener. Ik mag graag het mensen naar het zin maken. Dus als ik in de handel zeg, ik mag graag iets om mensen te verkopen. Als mensen mij wat vragen, dan ga ik ervoor. En gaat het bij jou wel eens te bot? Het gaat bij mij wel eens te bot en dan moet ze mij aannemen. Ik heb 3 jaar geleden een krupje gehad. Heb ik een slimme burn-out aan. En ja, dan steen je bij mijn 12 voeten op de grond. En toen moest ik al een stapje weer om. Ik ben geweldig opvangen terug. Mijn werkgever en het personeel. En zodoende maak ik gelukkig weer een stukje werk doen. En dat is, vroeger wie het 8 jaar maanden aan het werk. En nu maak je aan het werk en ik vind het een vreugde om te werken. Dat is het. Ik voel mij thuis. En natuurlijk ben er ook andere dingen in het leven. Dat weet ik, maar het gevaar wie bij mij altijd. Mijn werk kwam op het eerste plak. En dan de rest. En dat. Het net altijd goed was, dat je ook dat. Maar ik heb een schat van een vrouw en ik heb geweldige dingen. Dus daarin ben ik droegen. En zodoende zit ik hier nu 44 jaar een werkzaam leven. Goeie! Wat ben je man van? Wij gaan het plant, dan moet je even, dat is onze baas. Dat de baas? Ja, dat is de baas, die heeft voor het zeggen. En luister je altijd naar hem? Altijd, ja. Ja, zeker. Ja, ja. Je bent de ideale werknemers? Ja, perfect. Ja. We kunnen heel goed met elkaar opfietsen. Ja? Ja. Geweldig. Maar dat is de baas. Oké. Die weet alles. Ik probeer het in een goede baan te leiden. Nou. Dus. En slaagt het wat maar die heen? Met een beetje, dat slaagt het best. Ja? Met een beetje sturing en dan lukt het wel. Dus, En wat wordt dit voor moois? nou, dit wordt een, ja, dat is wel een jerig perkje, hè. Dus probeer je er wat van te maken. Maar zij staan er maar in twaalf en Joost staan hier alleen nog. Als je draaien, hè. Dan moet je een beetje verdelen. Dus ja, met de man maar de meeste ervaring met je dan man, hè. Okay. Daarom. Nee, joh, maar dan wordt wakker ze het werk als hun. Dat lukt ik wel. Ja? Ja. Nou, dan gaan we dat even verder via bij die man. Ja. Hij is sneller dan ons. Ja? Ja. Ja, hij verdient ook meer. Automatisch ook sneller. Hij gaat een volgorde. Ja. Zo werkt dat? Ja, zo werkt dat. En Job bent wat meer de prater en hij is wat meer hij de is stille doener. kracht? Ja, precies. Ja, ik ben de prater. En hij is de werker. Oké. Wel handig om ze hier erbij te hebben. Ja, zeker, zeker. Kan ik nog een voorbeeld aan nemen? Ja. Maar waar zijn jullie van dan? Dit is van Heer, van Omroep Friesland. Oh ja, dat dacht ik al. Dat zijn altijd van die leuke rubriekjes. Ja. Ja. En nou ben je ook een leuk rubriekje. Ja. Nou ja, nee, ik ben nog niet bij de kapper geweest, maar ja. Nee, dat hier wel even mocht Weet maar. dan had ik even naar de kapper gegaan. Maar ja. Lekker als jouw maat. Precies, ja.
De kale en de kale, hè? Ze moeten nog wel even zien dat het goed alle hetzelfde hè. Want, ja, raak me in de war met die camera erbij. ja, nee, dit is de camel. Ja, goed kut. Ja, zeker. Ja, Deze plantjes zijn wel ietsje verder liddelkoor dan jouw perkje. ja, maar ze er binnen het wordt groter hè, de oppervlakte. Dus ja, dan wordt het ook wat automatisch en dan meer plantjes. Nou, die staan hè. Dus die moeten er direct tussen. Dus het is logisch dat het ietsje ruimer wordt. Ja. We hebben hier een naakt lammetje. We hebben hier meerdere schapen. We hebben een kleine hobbyboerderij hier. Maar nou ja, dit is natuurlijk wel bijzonder. Een lammetje zonder vacht. Ja. Maar hoe kan dat? Ja, nou dat weet ik niet precies. Want nou ja, zijn broers en zussen die hebben wel allemaal vacht. Maar het blijkt een of andere een soort van ziekte te zijn. En dan heeft hij geen vacht. Ken je wel een boeten? Nou, eigenlijk niet. Want nou ja, als hij te veel in de zon zit, dan verbrandt hij. Maar ja, als hij in de kou zit, dan hij heeft geen vacht. Dus hij krijgt het gewoon veel te koud. If you got a problem, don't care what it is. You need a hand, I can assure you this. I can help. I got two strong arms, I can help. It would sure do me good to do you good. Let me help. Was er even om mij uit te lezen wat jouw dwang is, Annelien? Een vest te brengen voor de lamke, wat zonder wol is geboren op Ameland. Want het stond in de krant een fotootje en juf had het uitgeknipt en toen heeft juf het maar naar squallen om en die heeft het toen ons verteld. Oké. En wat dacht je hem toen? Wij hadden er iets aan doen. Wat hebben jullie meegenomen? Een vest. Is dat het vestje? Ja. Met allemaal schaapjes erop? Ja. Wat leuk. Oh, met knoopjes. Wat een mooie. En wie hebben die allemaal gemaakt? De Beppers en de Mel. Ja. Nou, zullen we eens kijken? Ja? Don't forget me, baby. How I feel about you. Do anything at all. Ja, die zit ook achterop. Zijn broertje zit echt te kijken zo van, wat heb jij nou aan? Kom je erbij? Ja, hij heeft alleen nog een koud kontje. Ja. Nou, jullie oma's hebben het goed gemaakt, hoor. De bedden. Ja. Ja. Annelien, wat vies ervan? Mooi. Ja, zit dit ook goed? We moeten zelf nog wat aan wennen, geloof ik. Ja. En ken je nou ik naar boeten? Nou, dat denk ik nog niet. Want als het jasje nat wordt, dan blijft het ook nat. Dus ja. Maar en nou? Ja, nou ja. We proberen eigenlijk iemand te zoeken, een kinderboerderij of zo, die misschien dit lieve lammetje wil nemen. Het is natuurlijk een hartstikke leuk beest. En dat het nou net in een meldt, wat dan? Ja, dan weet ik eigenlijk niet wat we mee moeten doen. Want ja, je kan hem niet alleen binnen laten, dat is ook zo sneu. Dus dan moeten we dan even verder kijken. Dus je moet hem melden of hij belandt in de pan? Ja, waarschijnlijk wel, ja. Please don't stop the music. Please don't stop the music. I wanna take you away. In totaal zijn er 18 basisscholen, groep 8, die meedoen om dit project. Dat is een project dans. En je ziet het is een gekke boel, hè. Kinderen zijn zo enthousiast, ik trouwens ook hoor. We krijgen er enorm veel energie van. Ze worden gekker en gekker hè, om je heen. Maar ik
We hebben straks op 8 juni hebben we de finale. De 2 beste scholen die gaan door. Wat vinden jullie ervan vanmiddag? Leuk, ja, echt hartstikke leuk. Nou, gezellig. Ook gewoon super gezellig, er zijn vet veel mensen. Dus nou ja, het is gewoon, ligt gewoon aan de mensen, zo leuk is het. En jullie zijn wel erg fanatiek, hè? Ja, we gaan gewoon super ons best doen. Ja, hebben jullie al gedanst? Ja. En hoe ging dat? Goed, het ging heel goed. Dus we hopen wel dat we naar de finale gaan. Maar het is nog afwachten. Maar de beste is gewoon de beste. Jij hebt al deze kinderen leren dansen? Ja, dat klopt. Ja, En hoe is dat? ja heel erg leuk. Ja. Het is in het begin even moeilijk, want dan denken ze, we moeten elkaar vasthouden. Maar daar komen ze wel overheen. En op een gegeven moment dan is het heel gewoon. En dan dansen ze zo leuk. Ja, het is geweldig om te zien. De beste school en geplaatst voor de finale.